Zou jij nou voor deze muren gaan fotograferen? Ja, ik denk het niet. Zal ik nog mijn jas uitdoen? Ja, het staat niet op de rode lampen. Dan zie ik uit dat helemaal als een zwerver. Dan ben ik al een beetje naast haar. Het is organisch ontstaan, zoals je dat zegt, toevallig ontstaan. Ik had eigenlijk nooit het idee om een film over hem te maken. Ik denk dat ik me meer open heb gesteld publiekelijk dan ik tot nu toe heb gedaan. We waren bevriend en uit de vriendschap is op een gegeven moment deze film ontstaan. Jouw films gaan meestal over conflicten. Waar zit het conflict in deze film? Nou, dat vond ik dus heel moeilijk. Want ik had op een gegeven moment was ik ook in paniek. En ik dacht, oh, dit wordt helemaal geen goede film. Want waar zit het drama? Waar zit de spanning? En hij is nooit heel boos of heel verdrietig of zo. Of misschien is hij dat wel, maar niet bij mij. Dus ik zocht naar conflict. En toen heb ik op een gegeven moment wel gezegd, je moet nu iets, we moeten ergens komen. Want anders wordt het een hele oppervlakkige film en daar ben ik niet in geïnteresseerd. En toen zijn we door het bos gaan wandelen en dat zit in de film. Toen ben ik wel boos geworden. Waarom, Anton? Nou, omdat we door het bos moesten wandelen. Jij wandelt liever langs de zee? Ja, ja. En dat zit ook, dat is heel duidelijk in de film. Ik ben gewoon liever met mijn eigen dingen bezig, denk ik, dan geobserveerd te worden. Dat is gewoon geen doel voor mij, zou ik maar zeggen. Kijk, uiteindelijk doe je heel veel dingen omdat je je werk in de schijnwerpers wil hebben. En dit, ja, ook dit is daar eigenlijk dan een onderdeel van. Klaartje, hoe was het om, hoe ging Bono om met het feit dat jij daar was met je crew en eigenlijk niet voor hen kwamen, maar wel voor de ster van jouw film? Ik weet nog wel de eerste shoot die we deden, dat was dus met in Dublin met U2. En ik herinner me heel goed dat ik op dat strand stond en dat ik tegen Bono zei, kan je een beetje opzij, want ik wil hem filmen. En ik denk wel dat hij dat heel raar vond. Allebei, dankjewel om hier te zijn vanavond. En succes in de toekomst.